Jokkers van hier TV, dat zijn Mark en ik hier met een nieuw potje Fortnite. We gaan eens even kijken als wij lekker kunnen winnen. Ik wil iets even bij Blue Lagoon te gaan stoppen. Sure. Bij de Lazy Lagoon bedoel je. Oeh. De Lazy Lagoon. Ah, oh, Blue Lagoon. Klinkt beter. Is er nou een robot wat daar in de hoek zich staan? Volgens mij. Mijn house. En ik land hierin. Hoppakee. Precies goed. Ik heb dus iets van een wapen. Ik ook. En een grappelhoek. Ook altijd handig. Dan kun je mooi grappelen. Oké, de cirkel is best wel weer ver weg. Jee. Wat is dit? Nou. What the fuck was dat? Yo, ik heb geen flauw idee. Maar ik ben er vanaf. Hier is ook niet echt veel goeds in dit huis. Ik kan helemaal niks vinden. Moet je beter zoeken. Ja, maar als er niks valt te vinden, dan kan ik helemaal niks. Dan moet je beter vinden. Hey, Emerald Box. Banana's, kun je eten? Krijg je helft van. En is goed voor je. Nu, ja. Nee, niet altijd. Hey, Kissy. Een kissie. Oeh, een kissie het... vol met loot. Nou, ik heb nu een minigun. Niet echt bepaald wat ik wou hebben. Ik wou eerder een sniper of een shotgun. Maar hey, een minigun doet het ook. Prrrt. Hier, Edo, neem een chuck. Oh, daar hebben we echt dus helemaal niks aan. Jij had beter wel kunnen bewaren. Inderdaad, maar hey, boeien. Stop. Er zitten allerlei knoppen in, behalve de juiste. Bezig. Dat is echt typisch in mij. Aha, duidelijk nog loot. Dat is loot. You will never know. Hier is een shotgun, by the way, bij mij. Ja, ik zie hier eerst een kistje. Met nog een minigun. Jemig. Ik heb nu gewoon twee miniguns. Wat moet ik ermee? Nou, maak er een big gun van. Want twee minis wat te groot. Zoiets. Zit hieronder nog niet meer? Oh, is gewoon water. Banana. Nog een shotgun. Geen naald in een hooiberg. Nou, waar is die shotgun? Oh, ik stop op een kistje. No. Oh, shotgun, daar is. Oké, je kunt nu een minigun oppakken als je wil. Ligt hier bovenop het dek. Stuurboord of bakboord? Weet ik veel, richting het noorden. Nou, weet ik ook niet wat stuurboord en bakboord is hoor. Ik vraag maar iets. Grappig. Ach, god jezus, stop ik weer zo'n kistje. Zo moet je toch looten, toch? Erop te slaan, toch? Zoiets. Er zit hier een kistje op een hele rare plaats. Waar is raar? Wat is dit? Kan ik hier iets mee? Dus wat voor nuttigs is het? Manek. Waar ligt die minigun dan? Die ligt bovenop het dek. Hier. Wij. Alsjeblieft, Iro. Nou heb je ook een minigun. Kun je ook mensen overal lopen schieten. Nee, maaien. Ik ga een resource verzamelen. Goed idee. Goed idee. Tong, tong. Echt, hè? De enige geluiden die je hoort van Iro. Ja. Daar komt de stormpje al aan. Doeda, doeda. Nu voel ik me heel stormig. Ben jij nou zo winderig of ligt het aan mij? Wat? Ben jij zo winderig of ligt het aan mij? Nee.
Volgens mij snap je de grap niet helemaal. Zoiets. Een storm. Is toch vaak veel wind? Ja. Ben jij winderig? Oké, Ido. Onvoldoende voor die grap. Like it. Rode kaart. Geen roze? Nee. Alles moet kapot. Deze hele boot moet kapot. Ik moet even mijn agressie uit. Nee, maar hout blijft toch drijven? Dus kan ik toch nooit kapot? Dan maken we het hout ook kapot. Zo simpel is dat. Ja, maar houtzaagsel blijft ook drijven. Als ik jou op het water leg, dan blijf jij ook wel drijven. Goed idee. Ja, ik kan zwemmen. En je houdt, je laat hout achter liggen. Wist je dat? Nee, ik heb alles vol. Ik heb 999 hout. Ja, geen wonder. Ik ben nog heel houten. Ben jij zo'n houten klaas, zekers? Ja, want ik heb nog niet genoeg hout. Want ik ga bijna dood. Rip. Jij gaat eerder dood dan mij, volgens mij. Barrels. Doe een barrel roll. Vaarwel, het goede leven. Ik ben dood. Leuk om het te hebben. Blech. Dat was lost in the storm. Het enige wat ik dus niet heb is een sniper. Nou, jammer. Dat was op deze plek best wel handig geweest. Even, er zit hier wel een supply drop in de buurt. Die kan nog uitermate handig zijn als ik wil zeggen dat er misschien nog een sniper-rifle in zit. Hoe ga ik dat ding de lucht uitschieten? Ik denk met een geweer en kogels. Dat ben ik nou precies aan het doen. Maar ja, soms moet je heel laden. Got one. Supply drop. Incoming! Ja, inderdaad. Van heel snel naar beneden. Jee, een stuiprijvel. Hoeveel? 2. Dus voor jou ook nog 1. Als je hier Spike trap. Ja, ik kom er al aan. Maar even wachten. Kan je even defenden? I can try. But I won't promise anything. I am almost there. Hero here. Wait a minute. Bolt action rifle. I am almost there. I'm almost there. Please wait. I see. Boom. Oh nee, we beide. Slurp juice. Ik zie een robot. Ziet de robot jou ook? Dat is nee. Een vraag. Hij ruikt mij. Dat kan ook. Even een vraagje, waar zijn de enemies? Oh, zijn er maar 10? Ik denk ons voert. Er zijn maar 10 enemies. En we staan achter. Ja. Ido, is dit net Nederland? Oh, wat de huizen liggen hier onder water. Ik voel net Nederland. Oei. Van die watersnoodramp? Zoiets. Je bent ook heel glibberig. Kun je eens naar mij toe komen? Nou, oh, ik ben iets verder. Aan de andere kant. En ik zie een supply drop en die probeer ik naar beneden. Kijken of er nog wat nuttigs in zit. Boop. Inbound. Boop. Oh god. Ik zie een enemy. Oh nee, teammate is dat. Het is heel glad op het ijs. Hey, je begeeft je op glad ijs, hè? Inderdaad. Hey, er zit een met een fucking... Zo. Zo, challenge completed met een rarity weapon of zo. Weet ik ja, wel. Ik zag het. Ik vind dat ijs wel. Enemy achter je, enemy achter je. Waar is achter? Oh, daar, heel ver weg.
Echter wordt op 5 man opgeschoten. Jij hebt hier geen schijven kans. En dan loop ik soms te zeggen van, oh, VT-re-situatie, leuk. Nou, die heeft het al helemaal leuk, die man gewoon door 5 mensen geschoten. Door 5 mensen op hetzelfde moment gereed worden. Oh, is een teammate. Nee, hij is wel een enemy. Zo, goedemorgen. Jesus. Deal damage met een SMG heb ik bijna gehaald. Nog 90 damage. I'm trying to adventure, but I am not very good with the sniper. We need to learn sniper. Are you down there? Ik heb 1 HP over. Nou, dan ben je nog niet dood. Dus dat is positief. Kom hier! Je hebt geen kans om te bouwen. Oh. Ja, wel als ik hem moet herladen, ja. Hoe kan ik dood zijn? Jemig. Door 0 HP te hebben? Ja. Ik heb nog 1 HP, dus... Ik zei zo mooi, hoezo kan ik dood? En dan opeens ik een dikke airstrike. Hey, vind dat al een Skype platforms? Heb ik nu eindelijk gehaald. Kijk, dat vind ik nou leuk. Heb ik eindelijk weer een leuke achievement gered. Huh? Hallo? Hier opspringen. Moet even deze hebben, die iets minder sterk is. Voor een challenge zometeen. Geschoten wapens. Toch was gewoon geschoten? Heb je wel damage gedaan? Ja of nee? Telt die damage? Ja of nee? Fucking mini-gun op hem. Dat ging heel goed. Ik heb hier eerst 1 kogel geraakt voor alle kogels. Dus, I say job completed. Job done. Niet van Age of Empires. Nee. Oeh, ik had pijn. Hallo. Mede teamgenoot. Ik wil jou even dood. Hebben. Oké, okay, ik ben dood. Ik wist niet meer of mijn teammate was of een enemy, dus ik wist niet wie er gedood werd. Oh, dat is een teammate, Mark. Zit hier ook iemand met een continu een emote of zo? De hele tijd geluid te maken. Annoying, hè? Ja, soms is dat best wel irritant. Want ik denk van, oh, daar is een enemy. Blijkt opeens een teammate zijn. I know the pain. Do you know the feeling? Kunnen vrij beter omdraaien. Voel jij de pijn nu? Nee. Waar ik regelmatig mee zit. Dat is ook een teammate. En daar zie ik Ido naar beneden. Hallo, Ido. Wow! Dat was ik. Ai, ai! Een beetje op. Gloria, nee! Schiet daar niet op mij! It's time to stop. Oh my god. Klooien. Het paard van klooien? Hey, ik heb iemand van 164 meter, holy fuck! Dat is toch een best end? Hey, een boogiebol. Laat ik hem even gebruiken. Jee. Op 330. Ik heb nu dus al 2 kills. Kan beter. Maar kan ook slecht. Ik heb er 4.
Ja, maar jij zit daar ook beneden. Helemaal vol. Kan het opeens wel rustig zijn hier? Nog maar 6 enemies zijn misschien. Geen wonder. Zit jij erbij te schieten? Nee, ik niet. Ik ben ik er niet. Hoppa, challenge completed. Ik zie dicht bij jou wel een stormflip gebeuren. Eén echt recht van achter gereed door mijn shotgun. Oh, dat is het. Iemand doet de crap rave. Leuk. Pizza Ninja SB. Sommige namen verdienen gewoon een applausje. What the fuck? Deze word ik geshotgun van achter. En opeens denkt iemand je leuk steen te gaan slijpen ofzo. Leuk hè? Dat heb ik dus een keer gehad na een nachtdienst. Heb ik dus gewerkt, ga ik een nachtdienst. Begint mijn vader in één keer om 7 uur 's ochtends. Dus ik lag net een half uurtje in bed. Stenen te gaan slijpen. Maar ja, hij heeft nog nooit iemand gezien die de stroom van het huis afzetten. Ik weet niet of je nou kunt horen, maar anders doe ik even het raam dicht. Ja, doe het raam even dicht. Leuk hè, buren. Zucht. Altijd hetzelfde hier. Het is toch wat altijd. Oh, okay, twee man, zie ik. En ik ben ergens vandaag gesniped, ik weet niet van waar. Ah, scheisse. Ik weet waar ze staan. Wee. Hi, Ido. Oh ja, ik zie waar ze staan, ja. Ja, ik ben op ze aan het aimen. Same. Oh, en ook nog een pushy buurtje gebouwen, ja, ja. Zijn we alsnog gesniped? Ik ga proberen erachter te landen. Goed, Ray. En als het... Oh nee, ga weg. Ik zie ze niet meer zitten. Teammate. En we verliezen zelfs ook nog. Hoe kunnen wij verliezen? Serieus? Au, oh, ja, tuurlijk. Word ik ook nog weer overal gevolgd door iemand. Nou, hey, ik heb wel weer. Again, the challenge completed. Ik bijna. Ik kwam één dingetje tekort. Maar laat even een like achter, niet abonneren. Tot de volgende keer. Doeg. Doeg.